is wel een genot om even te doen. Het is ons begin van onze carrière geweest. Geweldig, echt geweldig. De snelheid, techniek. Super, magnifiek. Is echt een aanrader voor iedereen. Kort gezegd is het de dag bedoeld om mensen kennis te laten maken met de zeilspansport. Het is een grote opkomst vandaag, we hebben nog nooit zo'n opkomst gehad. Het is echt geweldig. Brandbus, licht, allemaal prachtig. Het team kan organiseren en je kan het allemaal voor elkaar krijgen. Hebben wij een zeilspan die je een heel seizoen mag gebruiken. Buiten je hand hoe sneller je kan gaan. Dus zo kan je eigenlijk dan al zeer, zeer hard, zeer op momenten zo. Marcel Willemsen samen met broer Daniel, absoluut begrip in de zijspancross. Nou zitten we hier bij een F1-span. Ja, je kunt er niet mee springen, maar het is wel super gaaf om een keer te doen. Het is echt wonderbaarlijk wat mijn grip zo'n ding heeft, vermogen. Ja, het is wel een genot om even te doen. Een leuke ervaring en zeker voor herhaling vatbaar. We staan hier bij de Sidecar Experience, het zijspan van de DSRA, dus Sidecar Racing Association. Elk jaar wordt dat beschikbaar gesteld aan een nieuw team. In het seizoen 2014 was dat Kees Endeveld, toen als rookie. Wat heeft dat voor jou betekend als oudbakkenist zelf aan de gang te gaan in dit zijspan? Zonder deze kans van de DSRA had ik nu niet meer gereden. Het was mijn carrière ten einde. Ze hebben mij de kans gegeven en we hebben er een jaar op mogen rijden. En het is ons begin van onze carrière geweest. Jan-Willem Nijland en bakkenist Dennis Steenbergen. Geweldig, echt geweldig. We hebben dus de mogelijkheid gekregen om dit met die span te rijden via de DSRA. En ik had er eigenlijk meteen vanaf het begin hebben we er zin in gehad. En Val Vienne is super verlopen voor ons. En we hebben toch goede dingen gedaan dit jaar. Vooral in de regen zijn we eigenlijk best wel redelijk goed. Dus hoe was jouw ervaring dit jaar voor het eerst in die bak? Ik heb me eigenlijk vanaf het begin veilig gevoeld bij Jan-Willem. Voor de wegrace hebben we ook samen gecrossed. Dus 4-5 jaar in het zand gecrossed met elkaar. Ja, dan leer je elkaar ook wel kennen en je weet wat je aan elkaar hebt, wat je doet. Dus, dit is toch totaal wat anders natuurlijk. Het is net even de snelheid, techniek, dat is anders. Maar ik heb het heel leuk gevonden dit jaar en volgend jaar zijn we weer een team. Dus. Sandra Mollema, hoe was jouw dag vandaag? Geweldig. Ik ben met Strooy mee geweest. Formule 1 rijden, met Endeveld. Formule 2. Ik heb bijna alles geprobeerd wat hier vandaag rijdt. Super. Magnifiek. Is echt een aanrader voor iedereen. Echt. Beetje verslaafd? Ja, het is echt een virus. Want ik heb hem echt te pakken.